Leitura do Evangelho conforme João, capítulo 3, versículos 14 até 21. Leitura do texto em língua pomerana. Zoals Mozes in het ruige gegend tij zielbeschlang hoogboord het, zo moet tij Gottes jong ook hoogboord waren, dan dat tij alle wat in hem leuven, dat ewiges leven hebben. Weil God het tij welt zo liebt, dat hij zijn eigen jongen geeft het, dan dat jeder aan zich wat in hem leuft, niet dood blijft, of dat ewiges leven het. Weil Gott het zijn jongen schickt, dan die welt reeren, en niet hem richten. Die wat leuft am jong, waard niet richt, of die wat niet leuft, is al richt, weil leuft niet aan God zijn einzige jong. En zo waard die richting macht. Gott het dat licht op de welt schikt, of die luie willen leven die duisterheid, weil maken dat wat slecht is. Weil alle wat dat slecht is maken, hebben woed over dat licht, en rukken daarvoor uit, dan dat ka die slechte delen zijn zal wat zij maken. Over die wat leven in de waarheid, zoeken dat licht. Dat dat ganz klaar zijn zal worden, dat een zaken maakt zijn zoals God zijn willen is. Bert hier ist der Bibeltext, Johannes Kapitel 3, Vers 14 bis 21.